Hey. Sorry, pap. Ik wil geen ruzie met je maken. Dat wil ik ook helemaal niet. Sorry, ik kan niet over mama. We moeten beginnen. Het geeft niet. Ik wil gewoon weer dat het goed komt. Dat het weer wordt zoals het was. Maar dat wordt het niet. En dat weet jij ook. Anders was je nooit zo boos op mij geworden. En ik wil graag dat jij dat ook wilt. En wil je dat voor mij of voor jezelf? Voor jou en voor mezelf. Mama zei altijd tegen me als ik heel erg boos was. Dat het kwam omdat ik wel wist dat ik fout zat. Heb je daar niet ook last van? Dat je eigenlijk weet waarom je boos op me werd, omdat je weet dat ik gelijk heb. Dat jij en Charlie nooit meer gelukkig kunnen worden. Ik weet dat ze het niet meent, maar het is wel heel hard hoor, als iemand je dood wenst. Arm kind. Ik vind het van jou ook heel rot hoor, begrijp me niet verkeerd. Ja, ik moet gewoon geduld hebben. En laat het dan net hetgene zijn wat ik juist zo moeilijk vind. Ik ben in die hotelkamer meer dan zat. Misschien moet ik hem van jou overnemen. Ja, Anton, die wil echt verhuizen. Ja, ik hou van hem, maar hij is soms zo... Heb ik eindelijk iets opgebouwd voor mezelf en de jongens die zijn gewoon heel gelukkig hier. Nou, dan moet je er dus niet meer neerleggen. Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Ja, ik heb ook geen zin in zo'n vechthuwelijk. Anton moet niet zo egoïstisch zijn, hij moet met andere oplossingen komen. Ja, maar die zijn er niet, want een andere praktijk hier openen in Meerdijk, dat is ook geen optie. Dan gaat hij iets anders doen. Ja, maar hij is huisarts, dat wil hij niet. Maar dan kan hij zich rondscholen, of hij kan zich specialiseren, of hij kan lesgeven. Ik bedoel, er zijn zoveel dingen die hij zou kunnen doen, als hij maar wil. En jij moet ervoor zorgen dat hij dat wil. Dat kun jij. Oeh, misschien moet ik maar weer eens gaan joggen of zo. Ja. We moeten gaan, hè? Ja. Wat is er? Ik heb heel goed nieuws. Jeff heeft gebeld.